Goeie. Hi. We zijn van Omroep Friesland van het programma Hey. Ja, En de vraag is dan altijd, wat hing er bij jou boven de bank? boppen de bank. Ja. Nou, wij houden zelf wel van wat aparte dingen. Dus wij hadden... je mag je wel even meekomen, je Nou. mag je wel even zien. Hartstikke idee. Kijk op mijn kappen. Ja, best. Je mag je wel even zien. Ja. Zo hé. Ja, wij houden wel even wat van aparte dingen. En we hadden van metalmuziek, dus we hadden wat Motorhead en dat soort dingen. Wat een beetje wat nieuwere dingen. Ja. Wat Skedels en zo hebben we hier ook. Ah. Wij houden ook van de vroegere tijd. Ja. Wij zijn echt voor, we doen een reenactment, dus het naaijdwaan van de vroege Friezen. Oh, oké. Uit, nou ja, het hier 6 tot 800. Oké. En daarvoor hebben we een beetje dit spul hier staan. Dit is ik al hier van hout en zo maken. En dit is dus een afbeelding van Freya. Oké. En dit is een afbeelding van Njord, de god van de zee. Oké. Dus en ja, wij vinden het wel mooi omdat ik een beetje sint te letten in de huis. Ja. En je doet dus een reenactment? Ja. Wat houdt het dan in? Nou, wij gaan eigenlijk, wij zijn together een groep, zeg maar. En, Hallo je. ja. En ja, wij gaan eigenlijk naar evenementen daar. En dan ben we verkleed. En alles wat we een beetje weten van fondsen uit de vroegere tijd. Ja, dat gaan we dus een beetje verwerken. En dat beelden wij uit, zeg maar. En dan kun je één keer in zelf dit keer helemaal lekker omklaaien en je uitleggen. Ja, precies. Ja, dan gaan we even los. Mijn groep, zeg maar, net alleen nog maar mij zien twee, maar waar ik vrienden die binnen dan daar ik. En dan gaan we echt een mooie begonnen feest van. Ja. Maar een guideslachtje of zo? Of Nee. oké. We hebben wel een liedje varkentje. Maar die wie al deed, hè. Maar die Oh, hebben ja. we toen op Oké. het Archeon, hebben die op Spit, hebben die gewoon. Oh ja. Maar virus, nee, net niet rare dingen of zo, dat net. Oké.